Waar staan wij nou? Op het moment staan we nou in mijn mancave, zeg maar. Dat is een plakje achter op het tuin die ik van mijn heid kreeg en waar ik al mijn bijzondere vondsten en dingen in kan zetten. En wat haast vooral voen? Nou, dat varieert nog wel. Ik ga hier een kast met oorlogsmateriaal. Daar heb ik een kast met wat bodemvondsten, maar ook wettervondsten, zoals schaatsen en oude hulzen en stukjes lamp en van alles en nog wat. De meest bijzondere vondst die ik vond is toch wel de Romeinse Balteus van ruim 2000 jaar oud. En nou ja, zoiets dat vind je bijna net. En je hebt echt geluk mee, gewoon, zeg maar. De archeologen hebben me verteld dat dit een Romeinse Balteus is en dat is een soort van knop die iets op zwaard scheden hier op een riem om het zwaard te bevestigen. Ik ben van plan om deze te laten restaureren bij een professioneel bedrijf. En dan hoop ik dat ik hem bij het Fries Museum of iets dergelijks in Breukelen kan Jan. Je staat nog volle meer oren vondsten. Wat is het doel van deze vondsten? Bewaren ze hier of wil je ergens heen brengen? Ik zou het heel mooi vinden om sommige dingen naar museums of organisaties te brengen om in Breukelen, om zien te laten horen meesten. En sommige dingen die hou ik hier gewoon voor in de collectie. Ik had de meeste vondsten hier al in de buurt van Friesland. Al in een straal van 24 tot 30 kilometer van de Westrijno. En soms, heel soms, 1 of 2 keer in het jaar, dan gaan we eens naar Drenthe. Of wat krijg wat verder en dan vind ik nog wel eens wat. Maar het meeste komt hier echt uit de buurt. En hoe gaat dat in zijn werk? Hoe komst je op zulke ding? Nou, meestal zie ik eerst om de plakjes. En dat neemt eigenlijk al de helft van de tijd in. Want er was natuurlijk net na een filter werd niks leidt. Dus eerst zie ik altijd op van waar is wat gebeurd, wat voor plak had, wat voor verhaal. En dan ging ik altijd even zien van, hey, is dit wat in de eerste paar baan? En denk ik van, ja, dit is wel interessant. Ja, dan ging ik daar zieken en dan ging ik zo zien onder fondsen wat er is gebeurd. En ook was dus op paard met een metaaldetector. Hoe werkt zo'n ding? Dat is echt nogal verschillend om wat voor detector als het haast. Maar die van mij, de Quest Q30, die ga ik hier te staan. Die moest eerst een beetje instellen. Het is een middelklasse detector. Dus dat betekent dat echt beginners, maar ook professionals kan je maar rennen. Het is een heel goed ding voor mij. Ik vind hem echt heel fijn om mij te zieken. Je moest een beetje de instellingen leren en dan op zich dan kerst er wel mee op gaan. Sinds jongs af aan heb ik al interesse in geschiedenis en onderzoek naar bepaalde dingen. Dus ik blijf wel op het onderzoekersgebied. Maar dan net meer qua werk in oudheid, maar meer in de medische vorm van medicijn of laboratorium. Dat vind ik nou heel interessant voor werk. Maar zeker blijf ik deze hobby, wat eigenlijk mijn passie is, blijf ik zeker doen.